Ljout wie sneeuwt het toneel van Relm, waarbij groepen jongeren haar agressief gedroegen tegenover de politie. Nevens de politie wie de sfeer grimietig en wienen de jongeren er echt op uit om te provoceren. De politie kreeg assistentie van onder andere de Marechaussee en Hoen. Er is geen crisis bij sportclub Heerenveen, dat zei directeur Robert Veenstra. Sportief gaat het net al te best met de voetbalclub. Ze staan er 16e in de Eredivisie, maar de club is financieel weer zoen. Sportief Sjoen is de hoop vestigen op Marco Papa uit Guatemala, de international trainer doet voor het eerst mei. Jappie Meter houdt op als skipper van het Ljoute Scootje. Dat had de skipper en het bestuur besletten. Reden is het zinvallende resultaten. De top van het SKS-kampioenschap is de aanronde jaren net halen. De 53-jarige Meter debuteerde in 2000 als skipper op het Ljoute Scootje. Het Fries Festival van aanronde sneeuw naar 2000 bezoekers lutsen. Daarmee wie het de één best bezochte editie van het Ljoute Muziekfestival. Haast 80% van de optredende bands kwam uit Friesland. De bezoekers konden onder andere jaren naar de Hoenekop, Maas en de Wolf. Jong kleert het op en vannacht meest droog waar. De temperatuur leidt om de 11 graden heen. Morgen een soort bewolking en stevige buien met kans op tonger. De zindel liet hem nog even zien. Het wordt dan zo'n 16 graden.